In een 4-deilige documentaire-serie volgen we de geschiedenis in Limburg. Vanaf de Romeinen Wiesno. Dit is Limburg in de wereld. Dik 2000 jaar historie vol met spannende verhalen en gebeurtenissen. Welkom bij ons wandeling door de geschiedenis van Limburg. Dat vult altijd een beetje als een doolhof, de geschiedenis. Maar gelukkig, Joep, heeft zich toch wat op bedacht? Ja, Frans, ik heb een tijdlijn gemaakt. Dat is dus allemaal panelen wat we hier met leid hebben neergezet. 7 meter. Het heeft nog veel langer kunnen zien, want dus het eindigt hier bij ontiegelijk lang geleden. Als van de Neandertalers toe heb je gewoon worden al 2 voetbalvelden weer geweest en de Mosasaurus, dan zitten ze al aan de Franse grens achter Gent. Dus we hebben het ingekort, maar dit is 7 meter, 2000 eeuwige Limburgse geschiedenis. Een soort Pieter Paat door de Limburgse geschiedenis? Ja, zo kun je het noemen. En we beginnen vandaag? We beginnen met de komst van Julius Caesar en dan gaan we weer tot de tijd van Karel de Grote. Dat is de eerste aflevering. Dat is al een fikse wandeling. Ja, de Pieterpad begint ook met lange etappes. Nou, ja. Kom, we wandelen. En niet rechts in, hè? Nou. Nee, weer niks. Maar we wandelen, want dit is de weg van Tongeren naar de streek. Dus daar komen we altijd in de streken. Ja, die komt altijd ergens uit. En dit stuk, dat dan in de streek goed kunt, of in Tongeren, dat heb we aan de Romeinen te danken, want die hebben de weg aangelegd. Deze? Ja, nee, dat asfalt en de auto's hebben ze en de verkeersbusjes hebben ze niet gedaan. Maar tot zo'n weg lijnrecht weer een lineaal van de ene plaats van de andere loopt. En dan ook nog eens, als het even scheet door het open veld, gaat het te Huugde. Dat is een typische Romeinse manier van wegen bouwen. En daar worden ze ook aangelegd. Dus dit was ooit Romeinse weg, van Tongeren om de streek. Ja. En dat was eigenlijk onderdeel van een straks van een veel langere weg. Ja, want de voornaamste stad hier in deze streken was Keulen. En van Keulen naar Boulogne-sur-Mer, de Franse noordkust te kunnen komen, komen ze hier langs. En dan hebben ze op iedere 25 tot 30 kilometer een dagmars passeren. Wordt een pleisterplaats gezet en de streek was zo in. En nog veel belangrijker, Tongeren was ook zo in. Een cafeetje, minder dan 24 kilometer. Hè? Nou, kom wandelen, kom maar. Van de Romeinse sporen in onze contraien is wie het belangrijkste en het grootste Tongeren. Tongeren was een stedelijke nederzetting, een Gallo-Romeinse nederzetting wat onder Romeins bewind is gebouwd langs de weg van Keulen naar Noord-Frankrijk. Dat proces is begonnen wie de Romeinen hier zijn aangekomen onder leiding van Julius Caesar. Caesar beschrijft in zijn boek wie de Gallische stammen hardnekkig tegenstand hebben geboden tegen de Romeinse verovering. Een van die Gallische stamhoofden was Ambiorix hier in deze streek. Dat die naam rijmt op Asterix is niet toevallig. Dat achtervoegsel Rix wil zeggen dat het om een Gallisch personage gaat van koninklijke status. Uiteindelijk heeft de tegenstand niet geholpen. Ambiorix wordt verslagen, zijn volk, de Eburonen, zijn vermoord en verdreven en hun plaatsje is ingenomen door een ander volk, de Tungri, en door hun is Tongeren vernoemd geworden. Ambiorix is verdwenen in de duisternis van de geschiedenis. We weten ook niet juist hoe die veldslagen wat hij tegen Caesar heeft geleverd plaats hebben gevonden. Daar is veel over gespeculeerd. Maar zijn naam is dankzij de geschriften van zijn vijand, Caesar, blijven voortleven. En 150 jaar geleden hebben de Belgen uit dankbaarheid en nagedachtenis aan hun nog dit standbeeld opgericht op de markt van Tongeren. Toen Julius Caesar hier aankwam, was het niet zo dat de boel leeg en verlaten was. Er woonden al mensen hier. Ja, er woonden al heel lang geleden mensen in Limburg. De oudste sporen van bewoning in Nederland zijn gevonden in Maastricht. Maar rond duizenden jaren voor Christus eigenlijk werd er al in het zuiden van Limburg, in Rijkholt, werd er aan mijnbouw gedaan, vuursteenmijnbouw. En er woonden toen culturen hier, bijvoorbeeld de bandkeramiekers woonden hier.
En wat eigenlijk wel bijzonder was, zij konden eigenlijk al heel erg veel. Ze konden al vuur maken, ze hadden het wiel al, ze domesticeerden dieren. Dus ze hadden honden als huisdieren, maar ze melkten ook bijvoorbeeld koeien. Ze konden touw verwerken, ze maakten kleding. Eigenlijk konden ze al heel veel, alleen ze konden niet schrijven. Wij staan hier voor een replica, een nabouwing van een oude Romeinse brug over de Tungelrooyse Beek bij Weert. Ja. Zo moet het er een beetje uit hebben gezien. Want ja, bruggen en wegen, dat is waar we de Romeinen over in gedachten hebben. Hè? Ja, die Romeinen die hebben best wel veel nagelaten. In het huidige Limburg is dat nog steeds zichtbaar. En dan moet je bijvoorbeeld denken aan de locatie van oude Romeinse wegen die we nog steeds gebruiken tot op vandaag de dag. Maar ook de locatie van verschillende Limburgse steden zoals Maastricht, Heerlen en Venlo. Het schrift hebben de Romeinen natuurlijk meegebracht naar deze regio. Maar ook objecten die gebruikt zijn die we nog steeds gebruiken. Zoals bakstenen, riolering, vensterglas. Dat soort zaken hebben de Romeinen allemaal meegenomen naar Limburg. Dus Limburg is veel Romeinser dan je op het eerste gezicht zou denken. Ja, eigenlijk wel. Het voornaamste erfgoed wat de Romeinen hier achter hebben gelaten, dat was de christelijke godsdienst. In de eerste eeuw worden de christenen vervolgd, maar na keizer Constantijn, rond 300, wordt het christendom eerst getolereerd en daarna wordt het de staatsgodsdienst. Staatsgodsdienst, dat wil zeggen dat de priesters en de bisschoppen van het christendom een ambtelijke status kregen in het Romeinse Rijk. De bisschoppen kregen de titel van pontifex, dat was een oude Romeinse priestertitel. Al in de eeuw na Constantijn, dus de 4e eeuw, zien we dat christelijke bisschoppen actief zijn in steden wie Keulen en Trier. Er zijn ook namen bekend van bijvoorbeeld de bisschop Maternus en die zou ook deze kanten hier in Tongeren uitgekomen zijn. Het schijnt dat onder de gotische basiliek van Tongeren een oude crypte is, wat nog een vroeg christelijke, laat-Romeinse cultusplaats geweest zou kunnen zien. Vanuit Keulen en Tongeren is het christendom ook in de laatste eeuwen van het Romeinse Rijk naar Maastricht overgeslagen. We stond hier op een plek in Maastricht waar nog resten van Romeins metselwerk te zien zijn. Dit is denkelijk een oude graanopslag en dit is nog een Romeinse muur en we bevinden ons hier onder de fundamenten van de Onze Lieve Vrouwenkerk in Maastricht. Lydia, wat heeft nu deze katholieke kerk te maken met een Romeinse muur? Nou, dat is wel heel bijzonder, want in de 4e eeuw kwam Servaas, zoals we weten, naar Maastricht. Daar heeft de bisschopszetel naar Maastricht verplaatst. En dan is het logisch dat de bisschopskerk, totdat de Onze Lieve Vrouwenkerk is. Dus dit was eigenlijk de eerste bisschopskerk in het christelijk Maastricht? In positie wel. Ja. Hij stond hij op de Romeinse resten en bij Romeins muurwerk. En hij bovenop is de Onze Lieve Vrouw gebouwd. Ja. 11e eeuw. Ja. En wie lang is het bisschopskerk gebleven? De bisschopskerk is gebleven van Servaas tot aan de Franse tijd eigenlijk. Hè? Dus de tweeherigheid in de stad, dat ging ook over de bisdommen. Ja. En Onze Lieve Vrouw viel onder het bisdom van Luik. Dus uiteindelijk is die bisschop wel weggetrokken uit Maastricht. Hij is aangekomen van Tongeren en naar de hand, ik geloof met Hubertus, zijn ze wel vertrokken. Ja. Ergens rond 800 of zo. Ja. Maar het is altijd leuks gebleven. Dus die bisschoppen hebben altijd het voor het zeggen gehad. Ja, en de parochianen die zaten dan waren of parochiaan bij de Servaaskerk of bij de Onze Lieve Vrouwenkerk. En wat wel mooi is dat de beslissing bij welke kerk tot ze huurden, tot dat afhing van de moeder. Van de moeder? Of man. Ja. En de vrouwelijke lijn. Dat is de enige bewijsbare directe lijn die van wijten als ze geboren is. Hè? Daar kan nooit misverstand over bestaan. Dus dit is leuks gebied, bisschoppelijk gebied gebleven tot de Franse Revolutie. Ja.
Laat Roemeense bisschoppen als Maternus en Servatius goven het stekske door aan Frankisch-Merovingische opvolgers uit de 7e en 8e eeuw, zoals Monulfus en Gondulfus, Amandus, Theodardus, Lambertus en Hubertus. Na 400 zo gaat, behoest de macht van de Roemenen eenmaal meer na te laten. De weg van Keulen naar Noord-Frankrijk, dus van Maastricht over Tongeren naar het westen, dat was eerst een verbindingsweg geweest en dat wordt nu een verdedigingslinie. En die verdedigingslinie zou naar de hand de taalgrens gaan weren tussen het Frans en het Diets in deze contrées. Dat Diets dat wordt metgebracht door de invallende Franken, wat onder de Merovingische leiders een goed rijk hebben gevestigd die in de loop van de 5e eeuw, wat van Keulen tot wiet achter Parijs heeft gereikt. De Merovingerkoningen behoesten eenmaal meer taken uit hand te geven aan hun regeringsleiders, de zogenaamde hofmeiers. En die begonnen op van hun kant uit eenmaal meer bevoegdheden van die koningen af te snoepen. Een belangrijk geslacht van die hofmeiers was van deze streek uit de kanten van tussen Maastricht en Luc afkomstig. Een van hen, Pepijn de Korte, heeft het tot koning der Franken geschopt, want hij had voor de paus de stad Ravenna veroverd op de Longobarden. En die paus wilde aan het West-Romeinse Rijk, wat eigenlijk al een paar honderd jaar in duigen lag, een nieuwe deurstart geven. En de zoon van Pepijn de Korte heeft het nog weer geschopt als zijn pap. Zijn pap is koning der Franken geworden, maar hij zelf is door de paus rond het jaar 800 tot keizer benoemd, Karel de Grote. Wie gruwt dat hij was op zijn status als keizer, dat kunnen we zien aan de kerk wat hij heeft laten bouwen in Aken, de Dom van Aken. De Dom van Aken is lange tijd het hoogste gebouw geweest ten noorden van de Alpen. En het achthoekige grondplan van de kapel van de Dom van Aken is eigenlijk een kopie van de kerk van Ravenna, de San Vitale, wat veroverd wordt geworden voor de paus door zijn pap Pepijn. Dus hij heeft eigenlijk een kopie gemaakt van de San Vitale ten noorden van de Alpen. Maar het gaat nog weer. De San Vitale was op zijn beurt een Byzantijnse kerk en de achthoekige vorm daarvan wordt afgeleid van de Sint Sergiuskapel in Constantinopel. Dus eigenlijk kan ze zeggen tot Karel de Grote een Byzantijnse kerk heeft gebouwd in Aken. En daarmee heeft hij laten zien dat hij de collega was van de andere keizer in Constantinopel in Byzantium. Maastricht is stad van Sint-Servaas. Dat is het wat eigenlijk in etappes uit de startblokken is gekomen. Karel de Grote heeft daar een hele belangrijke rol in gespeeld. Dat was een echte renaissance wat in zijn rijk gebeurde. Hij heeft het onderwijs georganiseerd, heel veel zaken van openbaar belang. En hij en zijn opvolgers hebben er ook voor gezorgd dat dit een rijksabdij is geworden. En eigenlijk het patronaatgenoot van de Duitse keizers. Ja, de beroemde Servaassleutel natuurlijk. Uit rond 800, gemaakt in een werkplaats in Aken. En vermoedelijk door Karel de Grote aan onze toenmalige Rijksabdij geschonken. Ja. En het is heel bijzonder dat dit object, overigens van massief gegoten zilver, zich nog steeds op de oorspronkelijke plek bevindt. Ja, dat is, want de meeste dingen veranderen van eigenaar, verhuizen naar musea enzovoorts. Maar dit ligt nog altijd op de plek waar het in het jaar 800 aan geschonken is. Ja. Dat is waarschijnlijk het oudste voorwerp. In Nederland, waar dat voor geldt. Waar dat echt zo is. Ja. Schatten in de kerk, de kerkgebouwen zelf en de Romeinse weg die we hier zoeken, dat is een beetje de rode draad, de continuïteit door de geschiedenis. Ja, dat is wat de Romeinen hier achter hebben gelaten. En dat is ook het wat hier vroeger post heeft gevat, is in de rest van Nederland. Daarom is Limburg wel uniek binnen het Nederlandse bestek. Ja, maar het is ook niet typisch Limburgs. Ik bedoel, ze hebben het op andere plaatsen ook. De Romeinen zijn op veel plaatsen geweest in Europa en hebben dat overal achtergelaten. Limburg hoort daarbij. En dat geldt voor meer elementen? Ja, ik moet zeggen, veel van de oude voorhistorische uitvindingen, wat bijvoorbeeld het pottenbakken, wat die bandkeramiekers al deden,
Dat is ook hier gebleven. Denk maar aan de Sphinx en de ceramiek. Maar dat is niet alleen maar Limburgs. Nee, dus de dingen die ons maken, dat zijn dingen die je op meer plaatsen zien, maar die toevallige samenvalling ervan, Dat is waar. Wat wel eigenlijk beeldbepalend is, dat mag ze wel zeggen, is ook zo'n voorhistorische uitvinding, dat is het beerbrouwen. Daar zijn ze heel vroeg met begonnen. En het met piel- en boogschieten, ook een technologische vernieuwing uit de steentijd. En hier in Limburg is die combinatie van beer en schieten is toch wel bij de schutterscultuur belangrijk gebleven. Proost. Zeg, als de zon schiet, dan is het dan wel mee met dat Maastricht. Zeker als ze dit soort prachtige oude middeleeuwse dingen. Kijk die kantelen en dat torentje. Is dat het Pater Vink? Het Pater Vink-torentje, ganse legendes en verhalen eromheen. Iedere Maastrichter kent dat. Hier heeft Pater Vink gevangen gezeten voordat hij geëxecuteerd wordt ergens in de jaren 1630 door de protestanten. Hier is dus een martelaar voor het katholiek geloof gevangen gezeten. En daarom dat die naam ook vereeuwigd is. En daar hebben we, dat is allemaal door gebeurd. En hebben we eigenlijk rechtstreeks contact met de middeleeuwen. Wat is dit? 13e, 12e, 11e eeuw? Hier hebben ze contact met de geschiedenis. Maar het is een geschiedenis wat gaat weniger lang is als we wens. Stel. Dit is 1906 of daaromtrent gebouwd. Nee, ja, dit is nep. 20e eeuwse geschiedenis. Efteling, Servaas, ook nep. Ja. En Floris, televisieseries. Dit is waar de lui zich de middeleeuwen voorgesteld hebben. 150 jaar geleden. Inclusief kantelen. Inclusief kantelen. Die is eigenlijk nergens. Nee, in Italië wel, maar als ze hier ergens kantelen zien, op het Muiderslot of ook op de stadsmuur van Maastricht, en hier kun je ervan uitgaan, dat is er in de 19e eeuw bij gevestigd. En waarom hebben mensen dit dan gebouwd in 1906? Ja, daar waren rijen voor. De stadswallen worden gesloopt, dat was nodig. De stad barsde uit zijn voegen. En daarbij is het gesneuveld, wat toch wel een monumentale waarde had. Dat waren de Kruittoren, de Polvertoren, aan de Wiekse kant van de Maas. En dat vond de lui toch wel spietig. En ze hebben toen gezegd, we maken er een replica van, voor tenminste de vorm te vereeuwigen van wat we houden. En dat is dus hier dit torentje geworden. De afbeeldingen van de originele Polvertoren zien inderdaad zo uit. En nu komen de toeristen en die foto's van maken, denken dat dit middeleeuws is. En toeristen willen bij ieder geval een verhulselijke hebben. Bij ieder geboer willen zeggen, wat is hier gebeurd? En zo is Pater Vink erbij gekomen. Wauw. Dus dit is ook een begin van het toerisme in Maastricht. En walgt de historicus in dit hiervan, van dit soort nepgeschiedenis? Nou, de historicus zit een licht superieur gevoel van lekker peu, maar het is ondertussen ook al geschiedenis op zichzelf. Het is meer dan een eeuw oud, het is een tijdsbeeld van wat hier rond 1900 is gebeurd. En ja, de echte, authentieke geschiedenis is altijd heel lastig voor aan te kunnen raken. Kom, we knuffelen. Het is wel een heerlijke knuffelblok. Het is natuurlijk niet allemaal imitatie en replica's. Veel van het authentieke middeleeuwse werk wat we hier zien, wie de oudste stadwal en de Helpoort, dat is op zich al een voortzetting van vroeg-middeleeuwse bouwactiviteiten wat hier hebben plaatsgevonden. Ook de oudste kerken in de streek, de Servaas, de Slevrouw, de Dom van Aken, zijn van wiet voor het jaar 1000. De Merovingers zijn al begonnen met het aanleggen van kloosterstichtingen in Thorn, in Susteren, over de grens in Sint-Truijen. En dat is dus wiet voor het jaar 1000. Daar is weinig meer van over. Veel van wat we zien in Limburg zijn dus bouwwerken uit de 12e, 13e, 14e, 15e eeuw, maar dat zijn voortzettingen van zaken wat soms al voor het jaar 1000 zijn begonnen. En soms in klein dorpskerkjes, wie in Lemiers en in Mesch, zien ze nog hele oude resten van middeleeuws Limburg. Al heel vroeg, voor Karel de Grote, vond hier in de streek veel kloosterstichtingen plaats. Sint-Truiden, over de grens naar het westen toe, waren een hele vroege, maar ook dit hier, Susteren, waren een hele vroege stichting. En die getrukt tot de tijden van Willy Brocht. En in Susteren, de naam zegt het bekend zal, maar dat is toeval, was een sterke vrouwelijke nood aanwezig in de instantie van deze abdij en uiteindelijk deze basiliek. Er zijn 3 vrouwen in Susteren die de geschiedenis in de middeleeuwen representeren. We staan hier bij Amalberga, maar voor Amalberga
wordt er in de 8e eeuw, in 714, een kloosterstichting, de eerste, waarschijnlijk Veel Karel de Grote. door Karel de Grote, een van de eerste kloosterstichtingen in Nederland, hoe Plectrudis, de vrouw van Pepijn II van Herstal, Ja. een belangrijke rol speelde. En zo'n prachtige reliekouder, Jan van Steffensweert. Jan van Steffensweert, 16e eeuw, Meteorse de beste, dus dan heb je al statuur. Is zo echt een prachtig. prachtig beeld. Ja, en we zien dan nog een reliek van haar, voor de verering, een deel van haar gebeente dat vereerd wordt. Imago van Loon heeft haar portret achtergelaten in dit prachtige evangeliarium, dus een evangelieboek. En dat is ook wel een kroonjuweel van de boekgeschiedenis van de Lage Landen. Dit is het oudste manuscript in dit gebied wat geproduceerd is. En wie Imago dit boek aan de abdij heeft geschonken, wordt al heel oud, want stukken gedrukt op wiet voor 1200. Maar wie wordt de situatie? Wie wordt Imago, voor wat hoogste van Loon? Vertel even meer over haar. Imago, ja. We zien haar in het midden, geflankeerd door de 2 patroonheiligen van deze kerk. Imago wordt de abdis die in 1174 hier wordt aangesteld om het vrouwenklooster te gaan leiden. Imago komt uit een goede familie, de graven van Loon. En uit dat bezit van die familie, dat is de verwachting, had ze dit boek meegenomen naar het klooster en had ze het geschonken bij haar intreden. Wat gebruikelijk wordt in dat tijd is dat ze aan een boek dan, kostbaar boek, perkamentenboek, pagina's toevoegt, dus die dan weer betrekking houden op de tijd zelf. Dit boek komt van ongeveer 150 jaar ervoor. Ze had er een dedicatieminiatuur aan toegevoegd. Dat is eigenlijk een tekening waarin ze kunt zien dat Imago het boek schenkt aan de patroonhuis. Dat is een tekening van het boek in het boek. Een boek in het boek. En dit was, ik zeg ze, 1174. Dat is de tijd dat Veldeke zijn Servaasleiding heeft geschreven. En de beschermvrouw van Veldeke was de gravin van Loon. Van Loon. Kleine wereld Limburg. Als ze nu zo eens denken, dit is een unieke plek. Het is zeker uniek. Het is een verborgen parel. De schatkamer van Susteren en Susteren zelf. Maar uniek wordt het niet. Iedereen kent Thorn. Thorn was ook zo'n vrouwenstift. En ook hier over de Maas in Münsterbilze was ook zo'n vrouwenstift. En ik heb hier bij mij, dankzij de Bollandistenbibliotheek in Brussel, een pagina van hun evangeliarium. Die houden het er ook in. En dat is ook zo'n heel oud boek wat geschonken is door een abdis. Wie Imago van Loon dat hier heeft gedaan. Ja. En wat heel bijzonder is, in 1130, dus weer een beetje in deze tijd, dat ze ook in Susteren actief waren, hebben de dames hun aanwezigheid geboekstaafd, letterlijk. Suzanne voorzien de namen van de geleerde monialen of de nonnen van Münsterbilze. Dat zijn ze. Ze hebben in 1130 hebben ze opgeschreven wij er op dat moment allemaal in het klooster waren. Het zijn er 24 vrouwen en 3 mannen. Heb je al gezien? Ja, die moeten de liturgie doen. Liturgie doen. Ja. En, dus die 24 vrouwen die zien ze hier op hun namen, op hun religieuze namen, dus in het handschrift bijgeschreven. Het zijn van die typische, eigenlijk Germaans-Limburgse namen, wie Amelberga en bij de hier voor een Gertrudis. Ja, En we hebben een paar betere, maar we hebben ook een Hadewig ja. en Oda. En dat zijn hele bijzondere, eigenlijk typische namen voor die streken. Dat die Merovingische namen zijn lang blijven leven. Ja. En dan wat voor mij eigenlijk het pareltje is, en dit ding. Onderaan hebben ze nog het Klinksterbie geschreven. En hier staat het oudste geschreven Limburgs, uit 1130. Hier is geschreven, deze samenlingen was edele en schone. Deze bijeenkomst, deze verzameling was edel, want het waren adellijke dames, en schoon. En dan nog in het Latijn erbij, het omnium virtutum pleniter plena. Het riemt met het Limburgs en van alle deugden geheel en al vervuld. Dat zijn ze, Oda, Ita, Judith, Gerberga, Hadewig, allemaal de dames van Limburg. Gaat van 50 jaar later, rond 1170, dichtte Hendrik van Veldeke de eerste literaire tekst in het Nederlands, de Servaaslegende. De auteur was niet de eerste, de beste. Hij was in Duitsland beroemd onder zijn collega's, de minnezangers, de troubadours van Duitsland, als de eerste dichter wat
vanuit Frankrijk de Hoofse minnen geïmporteerd naar de Duitse literatuur in. Maastricht, Luc, was toen al een soort overgang van de Romaanse cultuur met de amour courtois en de troubadours naar de Duitse cultuur met de Hoofse minnen. En Veldeke was een deurgever van die cultuur. Hij was een soort André Rieu van de middeleeuwen, was in heel Duitsland beroemd. Maar wat lang onbekend is gebleven, is dat er ook hier in zijn eigen streek, in Maastricht, in zijn eigen dialect, een literaire tekst heeft gedicht. Hij is de eerste dichter wat met naam en toenaam beroemd is geworden in de Nederlandse letteren en heeft dat hier gedaan met zijn Servaaslegende. Toch dat, denk ik. Zo kinnig. Of dit? Weet je het ook al hoe dat is een notaris? Ja, zo gaat ja, de wedstrijd hoe ze de notaris gewoond heeft. Want hoesnummers waren nog niet in die tijd. Hè? Nee. Maar wat de notaris woonde, door is dit ontdekt. Ja, niet dit boekje, maar de tekst waarop de Sint-Servaas-legende van Veldeke gebaseerd is. Ja. 15e eeuws manuscript, logie ergens. Ja, dus daar hebben ze eigenlijk meerdere etages. Het ding zelf is geschreven rond 1170. Het manuscript wat was, dat was 15e eeuw, maar dat heeft dus eeuwenlang liggen te verstoffen ergens in de kloosterbibliotheek. En in de Franse tijd is dat boven water gekomen. En dat is zich een notaris gegoten, een meneer Oosems. Die heeft het gewoon gekocht als verzamelaar van leuk, oud stuk papier. Ja, inderdaad, voor zijn verzameling. En die was notaris hier in Obel, dus zo over de Belgische grens. En daar is het ontdekt. En het gerucht heb ik wel eens gehoord, dat als de notaris een vieze vod had, dat hij dan het manuscript van Veldeke gebruikte om zijn vod weer schoon te vegen. Dat was het verhaal. Hij had een vriend uitgenodigd, wat een letterkundige was, zo wie mij, en die moest dus nodig naar het huisje. En wat hong door als wc-papier op het huisje? Een oud middeleeuws manuscript en dat beloort zich dat. Helaas, broodje aap, och dat is wel niet hoor. Wie weet ze dat? Ja, we weten dus wel, de meneer Bormans, wat het heeft ontdekt, die heeft het wel in dit huis ontdekt, maar die heeft nooit verteld dat zo'n verzamelaar ze dat ook niet hebben gedaan. Maar het was wel een vondst, want tot in tijd wordt het niet bekend. En Lu dacht tot Heinrich von Veldeke, dat dat een Duitse minnezanger was. En de Bormans zei, maar dit gaat over de stadsheilige van Maastricht. Het is in een Maastrichts dialect geschreven. En de mens presenteert zichzelf. Dit is een Nederlands werk, dit is het oudste Nederlandse letterkundige werk. En ze hebben zich de Duitse en de Nederlandse letterkundigen nog decennia lang gebutteld over Heinrich von Veldeke of Hendrik Maar van... we hebben gewonnen. Maar we hebben gewonnen. Wij hebben de Duitsers een mooi nijpertje op de neus gezet, heeft hij al in 1850 geschreven. Maar of het nu dankzij zijn vod was, in ieder geval dankzij de notaris hier in Obel. En hier en hebben we ja. Hendrik van Veldeke. Inderdaad, en midden in de driehoekse Luc, Maastricht, Aken, Obel is dit manuscript herontdekt. Maar hoe het nu was, waar die wc stond, Ja. ik weet het niet. Veldeke's Servaas-legende was eigenlijk Maastrichtse propaganda, geschreven in de 12e eeuw. Maastricht was op dat moment al eeuwen een belangrijke pelgrimsbestemming, gebaseerd op de begraafplek van Servaas. En de Duitse keizers vonden deze plek heel erg belangrijk, deden er belangrijke schenkingen aan, maar voerden ook wel eens relieken af naar elders om daar nieuwe Servaas-stichtingen te beginnen. Zo zijn we ook ooit de staf van Servaas kwijtgeraakt, die is nu in Quedlinburg. We hebben er wel een nieuwe voor in de plaats terug. Dus er zijn 2 staven van Sint Servaas. Ja. En dit kwam dus wel een beetje in een stroomversnelling zo rond het jaar 1000. Toen was ook die Quedlinburg Stichting. Ja. En toen is ook een beetje begonnen met de luisterrijke herbouw van de kerk. Die toen begon het aanzien te krijgen dat we nu nog kennen van op het Vrijthof. Maar er was ook wel een catastrofe in die middeleeuwen rondom het Servaaskapittel. Ja, de instorting van de Servaasbrug bedoel je misschien? Ja, precies. Ja. De brug werd op kosten van het kapittel herbouwd nadat die ingestort was tijdens een processie. En om die kosten weer terug te krijgen, werden aflaten uitgegeven. Dat waren dus eigenlijk vrijbriefjes om uit het vagevuur te komen. En als je daarvoor betaalde, dan kreeg je dat. En dus op die manier werd de Servaasbrug herbouwd. Ergens in de volle middeleeuwen.
De herbouw van wat we nu de Oude noemen, wat dus eigenlijk een middeleeuwse herbouw is, onder auspiciën van het Savaas-kapittel, dat is niet zonder consequenties gebleven. Want door die brug wordt Maastricht een unieke oversteekplaats voor west naar oost, oost naar west, alles wat de grens over wilt, moest over die brug. En eeuwenlang heeft Maastricht te maken gehad met zijn positie als strategische overgang van de Maas door die brug. Buiten de muur van de abdijen en de stee was spierballenpolitiek aan de orde van de dag. Het is uiteengevallen in verschillende klingen heerlijkheden en graafschappen. Er waren get hogere adel die begoes macht uit te oefenen, met name de hertogen van Gelre en Brabant en Gulik. Maar voor de rest waren lappendeken en het waren maar klingen lokale jonkers wat die de dienst doet. Kleine adel die allemaal wat te vertellen hadden over een klein gebiedje. Ja, er wordt zelfs gesproken van boerenadel. Het is een vruchtbaar land. Met een redelijk klein landgoed hebben ze al goede inkomsten. Zeker als ze goedkope werkkrachten hebben. En wat deden die adellijke dochters en zonen ondertussen zelf dan? Ja, die moesten trouwen of vechten in krijgsdienst gewoon. En het probleem was ook, er mochten niet te veel kleinkinderen komen, want dan moet de erfenis verdeeld worden. Dus dan wordt het land steeds kleiner en dus steeds minder machtig. Ja, dus er was een soort geboortebeperking in die tijd. Dat was eigenlijk het celibaat. Dus jongens wat overtallig worden, die worden weggeschikt naar de Duitse orde of naar de kanunlijke kapittels van de kathedralen van Luik of Maastricht of Aken. En de meisjes, die hoefden dan niet te trouwen. Of die mochten niet trouwen, die hadden weinig keus erin. En die worden in zo'n nonnenklooster gestopt. We hebben gezien wie rijk tot die cultuur van die vrouwen in die nonnenkloosters waren in de middeleeuwen. Immer belangrijker wordt het hertogdom Brabant. Die begonnen te groeien en kregen ook ambities voor zich aan de oostkant van de Maas uit te breiden. Uiteindelijk heeft de Brabantse hertog rond 1250 grote stukken van wat allewiel Zuid-Limburg is onder controle gekregen. En een belangrijk kantelpunt was in 1288 de slag bij Woeringen, een belangrijke veldslag tussen Brabant en Keulen. Door die veldslag is eigenlijk het Maasdal van Eesde tot de Mokerhei westwaarts gekanteld, in een Brabantse invloedssfeer gekomen. Als Brabant die slag niet gewonnen zou hebben, zou voor nu nog altijd onderdeel zijn gebleven van wat nu het Duitse Rijnland is. Het leven was keihard, gewelddadig en oorlog was de normale situatie. De plattelandsbevolking wordt uitgezogen en de kleine edelen houden korte lontjes en verkeerden structureel op voet van oorlog meteen. Ze versleuten zich ook aaneen tot een soort verbonden van clans, zou ze kunnen zeggen. In het noorden zijn de Hoeken en de Kabeljauwen bekend. In het land van Luik de clans van de Awans en de Waroux. En hier in deze streken waren het de Scavendrissen en de Mulrepassen. Vetes waren aan de orde van de dag en dat heeft ook een tegenbeweging uitgelokt. Met name de stij, daar hoorde ook Aakeby, hebben zich aaneengesloten tot wat de landvredebeweging was. En de kastelen van roofridders worden belegerd en verwoest. Juist wie het Brabants bestuur zich gaat consolideerde, heeft de hertog van Brabant een vernietigende nederlaag gelegen bij Aken, Baasweiler. Zijn gans leger wordt gevangen genomen en om de krijgsgevangenen vrij te kunnen kopen, heeft de hertog de financiën van zijn hertogdom totaal moeten ruïneren. Kort daarop is ook een eind gekomen aan het Brabantse huis. Die zijn uitgestorven en de macht is overgenomen door een nieuwe dynastie, de hertogen van Bourgondië. Zo'n historische wandeling vult ook al gewoon als een toeristische wandeling. Als je bij mij in de buurt kent, ze een Middelleer een kasteel, een Aars een kasteel, een Boulder een kasteel, een Kessel een kasteel. Limburg kastelenland, hè. In Midden-Limburg heb ze Hilleraad en heb ze Limbricht en in het weer naar het zuiden heb ze Schaloen en de heb Hoensbroek en de heb Ezen en meer. En dat beeld wat we er gelijk bij hebben van Floris en Ivanhoe en Ploemen en harnassen. En chevalerie en ridderlijkheid. De middeleeuwen. Ja, voor een toerist is dat geweldig. En voor het toerisme in Limburg is het ook geweldig. Maar zo was het niet. Dat is een beeld wat we hebben gekregen in de romantische 19e eeuw. Dat is de bril wie we dan nog kijken. Het wordt niet zo'n vrolijke aflevering deze keer. De periode van 1400 tot 1800 was voor Limburg vooral kommer en kwel, strijd en verwoestingen. Het Maasland ondergaat twee opeenvolgende driehoeksconflicten.
Allebei duren ze zo'n 3/4 eeuw, dus ja, samen beheersen ze de 1,5 eeuw van 1400 bis 1550. Het eerste driehoeksconflict begint in het zuiden rond de hertogen van Bourgondië. Die hebben rivaliteit aan de ene kant met de prins-bisschop van Luc en aan de andere kant met de koning van Frankrijk. Ze houden ambities voor een zelfstandig koninkrijk te worden. Maar ze hebben die slag uiteindelijk verloren. In 1477 sneuvelt de laatste hertog van Bourgondië en daarmee komt een einde aan die machtsaanspraken. Met het einde van de Bourgondische hertogen verschuiven de grote conflicten zich naar het noorden van de Maasvallei. De rol van de Bourgondiërs wordt overgenomen door de Habsburgers. En de Habsburgers zijn een wijd vertakt geslacht, wat ook in Duitsland en tot en met de keizerskroon belangrijke machtsbasis heeft en ook Spanje weet te verwerven. Dat gebeurt onder Karel V, die in 1520 tot Duits koning wordt gekroond in de Dom van Aken. Karel V probeert onmiddellijk Gelre te veroveren. En in 1543 wordt Karel V eindelijk ook hertog van Gelre, nemen de Habsburgers de macht over in Gelre. En daarmee wordt het huidige Noord-Limburg en het huidige Zuid-Limburg onder enge kroon gebracht. Karel V neemt doorop een besluit met veerstrekkende gevolgen. Hij creëert de Bourgondische Kreis, een nieuwe provincie in zijn keizerrijk die alle liege landen in één bestuurlijke context samenvoegt. Bij die Bourgondische Kreis huren het hertogdom Brabant met zijn landen van Overmaas en ook het hertogdom Gelre met zijn overkwartier rondom Venlo en Remund. De Limburgse landen werden losgemaakt van hun oude achterland in het Rijnland. Alleen het hertogdom Gulik bleef bij die oude Westfaalse Kreis huren. Door huren de Midden-Limburgse contraien van Sittard en Bornbee. Voor de rest is nu het ganse Maasdal naar het westen gericht, op Mechelen en Brussel, hoofdsteden van de zuidelijke Nederlanden. Dat zien we ook als er een nieuw bisdom wordt opgericht, Remund, in 1559. Het bisdom valt onder het aartsbisdom Mechelen. Het eind van de middeleeuwen, het begin van de nieuwe tijd. De staten worden immer grootschaliger, de oorlogen ook. En de Habsburgers, wat hier het heft in hand houden, die hebben van Spanje tot in Duitsland de zaken internationaal beheerst. Die grootschalige oorlogen worden ook veel fanatieker, want het worden nu religieoorlogen. Het wordt niet alleen maar het staatsbelang wat in het geding wordt, maar ook het zieleheil van de lui zelf. Dat zorgt ze ook voor het feit dat die Habsburgers heel fel aan kettervervolging deden. Maar rond die tijd begoest dat probleem van wie de lui geloofde en wat ze wel of niet geloofde al een rol te spelen in het publieke leven, met name ook in de vervolging van heksen. En daar weet Kitty alles over. Vertel Kitty. Nou, inderdaad, wat ze zei, die Habsburgers, zij waren katholieken tot in de knook en het protestantisme kwam op. Dus dat was voor hun een reden om krieg te voeren en zeer bloederige oorlogen zeg maar, tegen dat protestantisme met name te ageren. Daarnever worden er ander soort geloof komen. Eerst worden wel zwart-wijs, er wordt jood of er wordt slecht. Maar op enig moment houdt men bedacht dat in de mens daar zo is de duivel. De erfzoon, de nar, dat kunt allemaal van ons dat idee, het zit in de mens. En daarmee wordt de lui, en met name vrouw lui, gedemoniseerd, want dat duivel, dat moet ons de lui. Dat gebeurde te vuur en te zwaar, maar ook de rechtspraak, die komt daar ook nog onder kijken. De rechtspraak van toen, die wordt ook nogal op de hand van het uitdrijven van, en die houden ook martelpraktijken die ze erop holen om dus de duivel uit de mens te krijgen, maar met name ook om die lui te veroordelen op basis van martelingen. Rond 1600 kunt dat op zijn hoogtepunt, waarbij echt heel veel, met name dus vrouwlui, beticht worden dat ze pakt met de duivel houden gesloten, dus die worden één met de duivel en dat worden reden om ze dus aan martelpraktijken bloed te stellen. De reformatie houdt een scherp randje in de lage landen. Karel V heeft de Bourgondische Kreis gecreëerd en bij de erfenisverdeling is de Bourgondische Kreis toegevallen aan zijn zoon Philips in Madrid, in Spanje. En de Philips koest dus de Spaanse Inquisitie inzetten bij het vervolgen van de lui wat de leer van Luther en van Calvijn hebben aangehangen. En dat was niet mals.
martelingen, executies, verbeurdverklaringen. En wie 2 edelen in Brussel onthoofd zijn, onder andere de graaf van Hoorne en van wat nu Noord-Limburg is, toen is de vlam in de pan geslagen en toen is een formele opstand uitgebroken. En dat is wat we kennen als de 80-jarige oorlog. En die oorlog is voor een belangrijk deel uitgevochten langs de Maas, want dat was een strategische barrière tussen Oost en West. Dit gebied was een soort doorgangszone tussen het gebied waar de opstand woedde tegen de Spaanse kroon en het Duitse Rijk, wat formeel neutraal was in die opstand. Tussen Gelre en Kleef was hier de plaatselijke edelman Maarten Schenk van Nydegge een voorbeeld van wie de lokale edelen, wat tot 1450, 1460 de Deens zouden uitgemaakt, hun weg moesten zien te vinden in de grote religieoorlog wat nu de ganse lage landen begoest te verscheuren. Maarten Schenk van Nydegge heeft deksel moeten wisselen tussen Spaanse en Staatse kant en is eigenlijk als windvaan, zou ze kunnen zeggen, een barometer van de wisselende oorlogskansen hier in deze streek. Olga, kasteel Blijenbeek, het kasteel van Maarten Schenk van Nydegge. Ja, sinds 1576 heeft hij het met geweld ingenomen van familieleden, maar hij vond ook dat hij daar recht op had. Hij heeft het ingenomen, de gelegenheid nam hij te baat. Hij heeft het versterkt en van daaruit wist hij nou in ieder geval hier de omgeving te benutten om financieel ook hoger op te komen, het goed te versterken. Ja, het was een strategische doorgang, hè, dus van zowel handel als soldaten. En hier het achterland naar Gogh, want dit was allemaal omgeven door moeras. Dus dit kasteel kon zowel het achterland beheersen als dat hele gebied Maas tussen Venlo en Nijmegen. Die Schenk van Nydegge was dus een krijgsheer van een meer dan regionale betekenis. Die heeft een belangrijke carrière gemaakt in de oorlogen van de mogendheden hieromheen. Maar uiteindelijk komt hij dan toch weer terug naar dit stukje grond en ergens tussen dit kasteel en Nijmegen eindigt zijn carrière. Absoluut, ja. Dus hij komt inderdaad hier zo terug en het kasteel wordt belegerd. Hij probeert het tevergeefs te ontzetten. Hij gaat richting Nijmegen, neemt Nijmegen nog wel eventjes in, maar dat wordt ontdekt. Ze moeten vluchten en hij verdrinkt op de Waal voor Nijmegen. Dus van Blijenbeek, heel Europa en uiteindelijk toch weer hier in de streek geëindigd. Ja, in het Noord-Limburgse geëindigd, ja, klopt. Het gevolgste wat hier vandaag de dag nog kan gebeuren, pas op voor de hond en je liever niet te fietsen, want dan viel je op die murf. Ja, dat is een... Vroeger was het hier gevaarlijker en daarom steeds het denk je. Ja, het was veel gevaarlijker. Wat van nu de 80-jarige oorlog noemen, mokerij, Maarten Schenk van Nydegge, dat kwam ook naar het zuiden afgezakt. Maastricht kreeg te maken met zijn sleutelpositie aan de Maas, toch kost de Maas oversteken. 1579 belegerd door Parma, de ganse stad uitgemoord. Verschrikkelijke krijgshandelingen. Dus de bevolking heeft hier zwoer geleden onder de oorlog. En in reactie daarop is eigenlijk dit tot stand gekomen. Hier stond al een soort van landhuis. Ja, het was een soort boerenbedrijf hè, met een adellijke hiertop. Maar in een kort rustmoment in de 80-jarige oorlog, het zogeheten 12-jarig bestand, hebben ze van de gelegenheid gebruik gemaakt voor een soort weerbare buitengebouwen op te trekken. Dus de scheetloker, de torens, dit worden bedoeld. Dikke moren en voor buitend en moordend krijgsvolk buiten de muur te houden. De verdediging was niet alleen te danken aan die baksteen, maar ook aan de mensen Ja. die het verdedigen. Het was niet alleen een kwestie van de gebouwen, maar het was ook een kwestie van de bevolking. Hoi. Hoi. Voor de president. Ja. We weten in ieder geval dat de schutterij van Meer in de tijd in ieder geval actief wordt. En misschien is dat opnieuw actief geworden en in die oorlogsperiode een klein beetje een moeizaam bestaan heeft geleid. Maar wel weer activiteiten ontplooid.
En dat weten we onder andere door het prachtige koningszilver wat daarvan stamt. Dus danken we ons schuttersleven echt aan de oorlogstijd van vroeger. Ik denk dat we door onze schutterijen aan te danken hebben, absoluut. En als je kijkt naar de schutterijen, die stonden heden ten dagen, stonden niet meer in de samenleving. Maar dat was in die tijd ook. Echte gemeenschapszin. En was het dan ook een stuk veiliger hier in de regio? Dankzij die schutterijen. Hebben ze ook teruggeschoten? Ze hebben af en toe wel teruggeschoten, maar op zich een dorp te verdedigen, dat is een lastige opgave. Een dorp ten opzichte van een stad met een stadsommuring, dat is lastig te verdedigen. Dat ligt een heel stuk opener. Hier bijvoorbeeld zien we wel op de koer van het kasteel. Daar hebben ze kon ze zich terugtrekken. Daar kon ze zich terugtrekken. Op andere plekken hadden ze chansen hoe men zich terug doortrekken. Maar een open dorp verdedigen is een moeilijke opgave. En daarvoor was een schutterie ook niet groot genoeg. Ze hebben wel activiteiten voor het wettig gezag uitgevoerd, maar daarna hebben we ook altijd een band met de kerk onderhouden en een sociaal netwerk binnen de eigen vereniging en naar de gemeenschap toe onderhouden. Er zijn heel veel belangrijke jaartallen uit de geschiedenis van Limburg, maar deze in het groot gedrag weten veel mensen van school ook nog. Het einde van de opstand, het eind van de 80-jarige oorlog, ook van de 30-jarige oorlog, de vrede van Münster, 1648. 1648, belangrijk jaar. De interstatelijke regelingen worden vastgelegd in Europa. Nederland wordt erkend soeverein. Fijn. Althans, Nederland, de Republiek der Verenigde Provinciën. En of Limburg het Maasdal er nu bij hoort, dat was niet zo ganz duidelijk. Hij leeft het nog even door, dat gedeuns, met generali- schutterieën en mensen die zich ermee bemoeiden. En generaliteitslanden en machtsvacuum noem maar op. En er is dus nog na 1648 een hele tijd lang een commissie aan de gang geweest hoe zich de Staten en de Spaanse Habsburgers buttelden over de vraag wie moet voor dat verdelen. Wat is Hollands, wat is Spaans? Ja, dus dat is lang onrustig gebleven hier in deze streek. En wie het eenmaal rustig dreigde te weer, had ze de zonnekoning. Begoeste Ierland weer opnieuw, Lodewijk XIV de stongel in de startblok. En met zijn veroveringsoorlogen, dat heeft decennia lang volgehouden. En in 1672, dus wie het juist gestabiliseerd wordt hier, kwam hij met zijn legers Maastricht belegeren. De beroemde musketier D'Artagnan, D'Artagnan is voor de muren van Maastricht gesneuveld. En onder andere door die oorlogen van Lodewijk XIV is dat ganse internationale statenbestel weer op de schop genomen. En wat merkte we ervan? Weer merkte ervan tot de Spaanse Habsburgers, dus de koningen van Spanje in Madrid, de macht verloren over de zuidelijke Nederlanden. Dus wie wordt er niet meer geregeerd vanuit Madrid, maar vanuit Wenen. Daar zat een andere tak van het Habsburgse hoes, de Oostenrijkse Habsburgers. En die kregen nu de zuidelijke Nederlanden. Dus in plaats van Spaanse Nederlanden wordt het de Oostenrijkse Nederlanden. En waren dat net zo'n katholieke godsdienstfanaten als die Spaanse Habsburgers? Nee, die Spaanse Habsburgers, dat waren echt patat, hè? Maar de Oostenrijkers worden er losser in. In de 17e eeuw houdt de zogenaamde contra-reformatie, een hervormingsbeweging van de katholieke kerk, een einde gemaakt aan vuil middeleeuwse toestanden. De parochies worden gereorganiseerd. Ze moesten nu registers gaan bijhouden van doop en begrafenissen. De dorpsjeugd moest onderwezen worden. En de katholieke kerk kreeg dus een soort reorganisatie. Hoe het katholiek geloof niet onderdrukt wordt in het Maasdal, zien we ook een grote toename van de volksdevotie, met name voor de Maagd Maria. Van Noord-Limburg in Thorn, Onze Lieve Vrouw onder de Linden, of de kapel in het Zand in Bernung. En in het aanpalende buitenland natuurlijk Scherpenheuvel en Kevelaar, tot hier in het zuiden in Maastricht, de Sterren der Zee. Dat zien Maria-devoties wat floreren in de 17e eeuw, in de contra-reformatie. De contra-reformatie heeft ook een meer intellectueel effect. Een nieuwe kloosterorde, de Jezuïeten, waren erg op het intellectuele klimaat. Die houden ook Latijnse scholen, zeg maar hoger en middelbaar onderwijs, ook hier in Maastricht. En de scholieren moesten door ieder jaar een toneelstuk in het Latijn opvoeren. Dus dat was eigenlijk al een soort intellectueel centrum. En de bibliotheek van de Jezuïeten in Maastricht is nu nog een van de kernstukken van de universiteitsbibliotheek van de hedendaagse Universiteit Maastricht.
Een belangrijk intellectueel steunpunt voor dat intellectuele geleuf van de geestelijkheid wordt de Universiteit Leuven. En in Leuven heeft ook een Maastrichtse geestelijke gestudeerd, Pieter Minkeleers. En dan zien we al tot het klimaat van de contra-reformatie, zo na 1700, langzaam maar zeker umsleet in wat we nu noemen de verlichting. Wat was de verlichting nou eigenlijk? Het was een mentaliteit dat de lui begoesten te geloven dat de toekomst beter gemaakt zou kunnen worden als wie het verleden was geweest. En dat dankzij het gezond verstand en de kritische reden. Dat geloof in de vooruitgang, dat kroeg de wind in de zeilen wie de zuidelijke Nederlanden worden overgegangen van het Spaanse Habsburgse bestuur naar het Oostenrijkse Habsburgse bestuur. Aan de Universiteit van Leuven werkte Pieter Minkeleers. Hij wordt aan door wat in de 18e eeuw begon, namelijk experimentele wetenschap. Hij heeft proeven gedaan, experimenten met kolengas. En hij heeft bewezen dat men met dat kolengas ballonnen kon laten zweven en lampjes kon laten brennen. Dus hij staat aan het begin van de luchtvaart en het kunstleer. Zo zien we dus dat in de persoon van Minkeleers de verlichting zowel in letterlijke zin als in figuurlijke zin aan de orde wordt. Ja, het is wel raar dat in dit tijd dan juist die bokkeriers rondvliegen. Dat is het typische, dat is goed de paradox van de Limburgse geschiedenis. En dat begint al een beetje kort na de laatste heksenprocessen, daar ligt niet zo heel veel tijd tussenin. Maar in die preukentijd, als jullie al beginnen te geloven in wetenschap en redelijkheid, komt een soort QAnon-achtige samenzweringscomplottheorie op gang. Wilde spookverhalen over geheimzinnige bendes wat een verbond met de duivel gesloten zouden hebben en bij nacht en ontij zouden uittrekken voor boerderieën te beroven. Maar ja, zullen mensen in dit type gezag hebben? Mensen bekennen, mensen geven toe dat ze het gedaan hebben. Ja, dus het bestaat. Dat worden gedachten in die tijd, maar het was eigenlijk juist hetzelfde. Wie die heksenprocessen. Daar wordt ook bekend. Maar voor wat wordt bekend? Dat worden die folteringen. Als ze ene keer beschuldigd was, en dan kwam ze voor de plaatselijke schout en schepen te storen. En dat redde dicht de doem, schroeven ze aan zo. Zus, en dan bleven ze aan de gang, dan bekend ze wat ze willen huren, dat ga je zich bekennen. En zo zijn die arm vrouwen wat van hekserij beschuldigd worden, op de brandstapel gekomen. En zo zijn die arm sloebers wat van bokkerierslidmaatschap beschuldigd worden, aan de galg gekomen of geradbraakt op het rad. Dus het was eigenlijk een verschrikkelijk moment van bekend middeleeuwse achtervolgingswaanzin wie de verlichting al op gang was gekomen. Het goeie is wel van onze Limburgers dat we dat soort verschrikkingen, oorlog en bokkeriersfolteringen, toch geven we daar gewoon een joeksige draai aan. Ja, de brandstapels en het radbraken, dat is lang geleden. En alhoewel is de naam van bokkerier wordt nog in de folklore gebruikt voor spannende verhalen, maar voornamelijk ook voor carnavalsverenigingen. Er zit van 4 carnavalsverenigingen in het Limburgse wat zich CV de bokkeriers noemen. En is dat wrang of is dat nou eenmaal die geschiedenis? Het is de ironie van de geschiedenis. We zijn nu in wat we noemen de lange 19e eeuw. Het begint met de komst van de Fransen, even voor 1800. En het gaat door tot de Eerste Wereldoorlog, even na 1900. Dus gaat meer dan een eeuw komt u aan de orde. En het past allemaal? Dat moet allemaal op een half beurtje. Ja. Die wandeling was steeds steviger. Ja, we hebben ook wel achter de rug. Stonden we weer aan een lange rechte weg. Ik heb zo wel een beetje gezien, die lange rechte weg, dat stopt toch niet eens. Nee, we hebben inderdaad in de eerste aflevering vooral gesproken over juist zo'n lange weg, die gaat van Maastricht naar Tongeren. De Romeinse weg? De Romeinse weg, juist. En wat is dit dan voor een Romeinse weg? Niet echt, dit is een Franse weg en ik heb nu ook een bekentenis te maken, Frans. Ik heb in aflevering 1 niet de ganse waarheid verteld, want die Romeinse weg, daar zijn na de Franse revolutie, wie de Franse tijd is begonnen, ook nog eens Franse ingenieurs overheen gegaan. Dus dat is een Romeins-Franse weg? Juist, dat zijn 2 luig. Dit ook? En dit is pas in de Franse tijd begonnen. Dit is een weg wat aan wordt gelegd voor dat nieuwe departement van de Nedermaas een doorgaande verkeersader te geven. Begint bij Maastricht, komt uit bij Dich in Venlo. Het is de Napoleonsbaan! Het is de Napoleonsbaan, waar stond hij aan het begin bij Maastricht en hij loopt gans deur. En wat heeft de weg voor ons betekend? Die heeft alles betekend.
Dit wordt een lappendeken en onder andere door dat lappendeken wordt alleen maar korte afstandsverkeer mogelijk. Dat was slecht voor de economie. Nu wordt opgesloten. Nu krijgen we bredere infrastructuren. Er komen later in de eeuw komen er nog kanalen overheen, er komen spoorwegen overheen. En economisch wordt dus dit één goed verkeersgebied. Wie komen doen door bijeen? Zo is het. En die buin, die platanen zien echt goed in Napoleontische tijd. Ik neem aan, die zijn dik 200 jaar. Ik neem aan dat die door de Fransen geplant zijn. Ja, Joep, daar zijn zoveel jaartallen opgeschreven, maar een ontbreek 1789, de Franse Revolutie. Ja, misschien is het belangrijkste jaartal van allemaal. Maar in 1789 wordt het nog binnen Parijs. Pas een paar jaar later zijn de Fransen deze kant uitgekomen. De legers van de ene ondeelbare Franse Republiek. En wat brachten die ons behalve vrijheid, gelijkheid en broederschap? Nou, die hebben dus ook eigenlijk eenheid en ondeelbaarheid gebracht. Dus gans Limburg wordt aaneengeklonken tot één departement van de Nedermaas. En daarbij huurde dan ook dat alle Limburgers burgers worden van die Franse Republiek. Burgerrechten houden onder de Franse wetgeving, onder een Franse grondwet en onder de Franse verklaring van de rechten van de mens en de burger. Ja. Dat wil het zeggen. Dat wil ook het zeggen op bijvoorbeeld het terrein van de bestraffingen. Zaken wie doodstraffen, die worden niet langer op middeleeuwse wijze En de patattenmetjes. Ja, verschrikkelijke dingen wie radbraken en brandstapels, dat was weg. Nu wordt het op een medische, heldere, zuivere, hygiënische manier via de guillotine. Fijn, de guillotine, centimeters hebben we aan de Fransen te danken. En het feit dat we geen lappendeken meer zien. Dat we eigenlijk echt door ons tijd Limburg. Ja, nu is Limburg begint de vorm te krijgen wat het nu nog heet. Het wordt eigenlijk zo'n beetje de beide Limburgen, België en Hollands. De modernisering van Limburg, wat begonnen is met de Fransen en met de Napoleonsbaan, heeft eigenlijk de ganse 19e eeuw lang aangehouden en is hand in hand gegaan met de industrialisering. Maar het was voornamelijk een ontwikkeling van lange afstandsverkeerswegen. Napoleonsbaan was een voorbeeld, maar heel belangrijk was ook het verkeer te water. Vrachtvervoer per scheep. In 1825 heeft koning Willem I een begin gemaakt met de Zuid-Willemsvaart. Een belangrijke waterweg van Maastricht naar het noorden van het land, wat hier de bassin bij Maastricht binnenkomt. En de ontwikkeling is de ganse eeuw blijven doorgaan en dat is belangrijk voor te bedenken, want de eeuw is doorbroken door heel veel revoluties. Limburgs is Belgisch geworden, terug Nederlands geworden, van het een het ander. Maar de uitbouw van het verkeerswegennet is de ganse eeuw lang doorgegaan samen met de industrialisering. In het midden van de eeuw is ook het kanaal van Luc naar Maastricht afgekomen. Die twee kanalen zijn hier in dit bassin bijeengekomen. En rond die tijd wordt ook de eerste spoorlijn van Limburg aangelegd van Maastricht naar Aken. Dus evenveel verbindingen naar het buitenland als naar de rest van Nederland. Maar later, op het eind van de 19e eeuw, wordt het wel gemakkelijk voor Valkenberg voor de bereikbaarheid tot ze hier een statie houden. En dat geeft aan tot een nieuwe economische factor begonnen op te komen, wat voor Limburg heel belangrijk zou worden, het toerisme. In 1830 wordt Limburg Belgisch. Juist wie Henegouwen, Vlaanderen, Antwerpen, de ganse zuidelijke Nederlanden. En dat was gans Limburg. Alle twee de helft van die provincie wordt allewiel Belgisch-Limburg en Nederlands-Limburg is geworden. Opnieuw, alweer, wordt de positie van Maastricht in een struikelblok. Die positie aan de Maas, de strategische plek, voor Willem I, koning van Nederland, wordt een absolute noodzaak voor deze stad te behouden voor Nederland. Er was hier een sterk garnizoen en Maastricht is dus niet metgegaan met de rest van Limburg en de rest van de zuidelijke Nederlanden. Wat volgde was nog niet echt een belegering, maar het van een blokkade. Van 1830 tot 1839 was Maastricht een eilandje, Nederland beheerst op Belgisch gebied. Er kwam dus een eind aan wie Nederland in 1839 de onafhankelijkheid van België erkende. Dat was een deal. Wie die deal huurde, tot Belgisch neutraal zou moeten blijven. En daarbij huurde ook
tot Maastricht verbonden zou moeten blijven met de rest van Nederland door een strook gebied ten oosten van de Maas. En dat is wat nu Nederlands-Limburg is geworden. De Maastrichtenaren vonden het verschrikkelijk dat ze bij de noordelijke Nederlanden moesten blijven en niet langer bij België mochten blijven. De garnizoenscommandant, de heer Dibbets, wordt door de dankbare koning Willem I in de adelstand verheven, die wordt baron. En hij kreeg ook van Willem I een grafmonument aangeboden. Dat lag oorspronkelijk bij de Hoge Fronten. De Maastrichtenaren maakten er een gewoonte van op zondag na de hoogmis, op de zondagse wandeling, even tegen het monument te urineren. Het wordt een pispaal. En om te rijden hebben ze na 1918, in de jaren 20, dit monument naar een soort safe space gegeven. En het is verplaatst naar wat nu de Tapijnkazerne heet. Er waren Limburgers wat zo zuidelijk voelden dat ze gewoon liever in Belgisch bier werkten als onder Nederlands bewind. Daar huurde ook een andere Maastrichtenaar bij, Weusteraat, Theodor Weusteraat, bekend als de auteur van het eerste ambitieuze literaire werk in het Maastrichts, de Processie van Scherpenheuvel. En daar huurde de heer Lennart Doutsenberg bij en ook deze mens uit Obrecht, Peter Ecrevisse. Dat waren allemaal lui wat zich meer betrokken voelde bij de zuidelijke Nederlanden als bij de rest van Nederland wat achterbleef onder het bewind van Willem I in 1839. Ecrevisse is gans tot een Eeklo verzeild geraakt in Vlaanderen. En van daaruit heeft hij veel romans geschreven, een beetje in de trant van Hendrik Conscience en ook Walter Scott. En die romans die speelden allemaal in zijn streek van herkomst. Het Meilief van Geleen, de Drossaard Klerks, de Bokkenrijders in het land van Valkenburg, de Nicht uit de Kempen, het was een beetje een heimatgevoel. Ecrevisse is eigenlijk de schrijver wat voor het Vlaams publiek Limburg romantisch heeft gemaakt. Het VVV-gevoel, het romantische Limburg-gevoel, hebben generaties na Ecrevisse van hem overgenomen. Felix Rutte, Marie Koenen, eigenlijk zou ze de lijn kunnen doortrekken tot Jo Erens, G. Reinders en Lex Uiting. Het zure gevoel hebben we eigenlijk aan deze opbichtenaar te danken. Limburg alleen, doch heet niks boven. Wij ook erg inspeelden op dat romantische Limburg-gevoel, dat was de katholieke kerk. Bij de inrichting van de bisdommen in Nederland in 1853 kreeg Limburg, omdat het zijn aparte status als hertogdom had, een eigen bisdom, het bisdom Remun, wat nu opgericht wordt in die jaren. En dat bisdom Remun heeft veel gedaan voor een soort pan-Limburgse eenheid te smeden, van Vals tot Mook. Van noord tot zuid kregen jongens wat goed doorkers te leren op Rolduc of op de bisschoppelijke colleges van Remun en later van Sittard hun opleiding. En als priesters afstudeerden van het goed seminarie, dan worden ze geplaatst als dorpspastoors, ook weer van Vals tot Mook door de ganse provincie. Dus die provincie wordt gaat aaneengeklonken. Het wordt een homogene bisschoppelijke massa katholicisme. Nou, die pastoors en kapluins, die worden nogal traditionalistisch, holen van tradities, maar helemaal in de geest van de katholieke leer gedrogen ze zich wie herders van een kudde. Jeder boezewijk, jeder dorp houdt een eigen kerk. En je moet zich voorstellen dat eigenlijk tot in de haarvaten van de maatschappij het katholiek ingekleurd wordt. Dat wordt het onderwijs, dat wordt ook de zorg en ook de vrije tijd. Jong lui, met name manslui, die moeten toch een beetje gestimuleerd om lid te worden van een verein. Schutterij, de fanfare, de harmonie, de zangkoor. Vaak gesticht van Hoes, de pastoor, de plaatselijke kaploon. En jonge zichzelf respecterende verein komt ohne geestelijk adviseur, zo wie men dat zo schön zegt. Ja, en met die beginletters RK, alles van RK. We noemen dat het rijke Roomse leven. En eigenlijk wordt de grote vormgever van dat rijke Roomse leven Pierre Cuypers. Verstond hij in het Cuypershoes in Remun. En zijn stijl van boeren wordt neogotiek. Dus ook in die bouwstijl zus al eigenlijk een hang naar tradities, naar het traditionalisme. De kunst van de middeleeuwen, wie de ambachten nog de ambachten waren, die Cuypers, die wil die gotiek terugbrengen. En heel veel kerkgebouwen in Limburg, waarvan we denken dat is echt middeleeuws, die zijn door de hang van Pierre Cuypers gegaan. En die heeft die gotische en die romaanse vormgeving nog eens stevig aangedikt voor dat traditionalisme
hoe katholicisme en Limburg eigenlijk tweehang op ingebogen worden. Dat romantische Limburg, dat wordt in de rest van Nederland toch een beetje uitzonderlijk. De Hollanderen vonden van zichzelf dat ze koppig en individualistisch waren. En Limburgers waren juist het tegenovergestelde. Niet koppig, maar gemoedelijk. Niet individualistisch, maar ja, een beetje onderdanig. Dus wat moesten ze er nu van vinden? Bovendien, in het Nederland van de 19e eeuw worden katholieke processies op de openbare weg verboden. Weer in Limburg mochten ze houden, want het hoeven nog te danken aan onze status van voormalige onderdanen van Napoleon. Dus ook dat woord van Noord-Nederland, gaat onwendig beloord. Limburg wordt toch zo wie een beetje buitenland. Uiteindelijk wordt dat ook wel aantrekkelijk. Verkroegen reizigers hier wat voetwandelingen gingen maken, wat het landschap waardeerden, het heuvellandschap en ook de kasteelruïnes en de middeleeuwse kerken. En stilletjes aan begoes Limburg als een beetje buitenland ook een toeristenbestemming te worden. Valkenburg met zijn oudste statie van Nederland, waar ook de plaats hoe de eerste VVV van Nederland is opgericht, al in 1885. En het toerisme is dus heel vroeg begonnen in dit stukje van Nederland en daarmee ook een verdienmodel geworden. Het gekke was dat het traditionele Limburg in rap tempo aan het moderniseren was. Spoorlijnen, kanalen worden aangelegd, de middeleeuwse stadspoorten van Maastricht worden in de jaren 1860 gesloopt, want de stad had behoefte aan frisse lucht en vlotte verkeer. Maastricht was de eerste industriestad van Nederland met aardewerk van Petrus Rigoux en de ceramiek. En voor de arbeiders in de Maastrichtse aardewerkindustrie was van romantiek of frisse lucht geen sprake. De werkende stand van Maastricht was verpauperd en woonde in Krottenwiek. In de vroege industrie, de aardewerkindustrie in Maastricht, waren de arbeidsomstandigheden bar en boos. Toen ergens rond 1900 de mijnbouw uit de startblokken kwam, heeft men van de fouten geleerd. En eigenlijk is de Limburgse mijnbouw behoorlijk modern en zorgzaam geweest. Leen Roels, we staan in het Mijnmuseum. Ja. Hoe modern was de mijnbouw in de arbeidsomstandigheden? Nou ja, men had natuurlijk inderdaad geleerd van wat er in de omliggende landen aan de hand was. De Nederlandse mijnbouw was vrij recent, uitgezonderd de Domaniale mijn. En men kon eigenlijk bekijken wat een goede strategie was om die arbeiders aan de mijn te binden. De kerk had een dikke vinger in de pap. Zij zorgde voor heel veel voorzieningen. Maar er werden ook scholen gebouwd, ziekenhuizen, allerlei voorzieningen. En de mijnen zelf hadden natuurlijk ook heel veel zaken die zij voorzagen. Men had bijvoorbeeld het Fonds Sociale Instellingen van de Staatsmijnen, die eigenlijk al heel snel alle culturele activiteiten een enorme impuls gaan geven. Dus op die manier ontstond eigenlijk een heel hecht weefsel van allerlei goede voorzieningen. Wat dat eigenlijk zorgde dat die mijnwerker toch goed gebonden was aan de regio en aan de mijn. Luc, vertel ze me te en ik lees het ook in de Bukskost geschreven is, dat schutterswezen, dat het zo'n traditie zien stammend uit, weet ik veel, de 15e eeuw, 12-jarig bestand, de 17e eeuw, de middeleeuwen. Maar nu zit hij op? Nee, dat is pas iets van de afgelopen 150 jaar. Dat is een soort van heruitgevonden geschiedenis. Ja, ik denk dat we een paar dingen moeten onderscheiden. En dat is de start van het schutterswezen. Dover gaan we dan terug naar de middeleeuwen. Naar de 13e, naar de 14e eeuw. Schutterswezen komt tot stand in de ster, in de middeleeuwen. Het toen echt een verdedigende functie. Maar die zijn er nog een beetje in sloop gevallen. Die zijn er nog een beetje in sloop gevallen. Wie is ongeveer 150 jaar geleden, mevrouw de president? 150 jaar geleden ontstond het OLS. En eigenlijk bestond schutterijen, bestond al zeker 5 eeuwen.
En de tijd dat ze even ingedut waren, die was met het OLS meteen weer verleden tijd. Want ze zien wakker gekust als gezelligheidsverenigingen, als bindmiddel in gemeenschappen. Dat is wat schutterijen nu zien. Ja, ze zien eigenlijk altijd een bindmiddel binnen de gemeenschap geweest, maar het was in de loop van de 19e eeuw wel een beetje ingedommeld. En in de tweede helft van de 19e eeuw dan zijn een aantal schuttersfeesten gehouden en dat het zo'n weerklank gevonden dat men keer op keer die schuttersfeest is blijven organiseren. Je kunt het OLS uit voort, maar het heeft aan het eind van de 19e eeuw echt tot een hele grote bloei van het schutterswezen geleid. In die zin dat oude schutterijen weer actief worden, ook nieuwe worden opgericht. Men start met een stukje uniformering en men start ook met het wedstrijdwapen, de zware buks. We zijn wie toch? Het is de eeuw wat we ons nog weten te herinneren, de 20e. Wie Limburg geboren is, wat ze nu nog een beetje is. Hé, zie ik toch VVV stond? Dat is VVV. Ja, dat is belangrijk. Ja. De Vereniging voor Vreemdelingenverkeer in Nee, de voetbalclub in Venlo, Joep. Oh, ja, dat ook, ja. Anyway, ja, de kers op de taart. Inderdaad, het laatste stukje, modern Limburg. Wie we in de volgende aflevering hebben gezien, is Limburg in de oorlog van 1914-1918 definitief en volledig in Nederland geïntegreerd. Rond die tijd was ook het echte moderniseringsproces op gang gekomen in deze provincie. En dat begon in het meest traditionele bedrijf wat ze zich kunt voorstellen, het wat al duizenden jaren bestond, de landbouw. In de jaren 1874, 1885 was overal ter wereld een enorme crisis geweest in het landbouwbedrijf. En dat was leed in de boerenstand en die hebben daarop gereageerd door zich aan een te sluiten tot coöperaties. Dat is overal gebeurd in Europa, maar ook hier dus. En met name in Noord-Limburg en in Brabant. Dat was dus de modernisering in de landbouw. Maar weer naar het zuiden kwam natuurlijk een hele andere tak van industrie op. Van 1899 af, in het begin van de 20e eeuw, tussen Heerlen en Kerkrade, begon de mijnbouw. Een beetje fantasie, maar dan duidt dit wel. Denken ze aan het landschap in Limburg ten tijde van de mijnbouw. Ja. Daar is niks meer van over. Er is niks meer van over gebleven. In tegenstelling tot omringende landen hebben we dat industrieel erfgoed volledig weggevaagd. Er is bekend niks meer wat er nog aan herinnert. Maar gelukkig hebben we de verhalen nog. En wat is overgebleven, zijn te verhalen. Is dat ook geschiedenis trouwens? Dat is een vorm van geschiedenis. Het is een omgang met het verleden, maar het is ook soms opgespannen voort met de geschiedenis. Noem eens een voorbeeld. Nou, de Christus legendevorming, wie bijvoorbeeld de bontjas van Heerlen. Dat is veel over te door geweest. In de tijd, in nergens zoveel bontjassen worden verkocht als in Heerlen. Om aan te geven dat het met Heerlen heel goed ging, dankzij het geld bij de koempels. Ja, dat is het verhaal wat rondgaat. En dat is inderdaad een bekende legende, tot voor zeggen dat die legende besteedt is een gegeven. Maar die is historisch feitelijk niet hel te maken. Dus het klopt wel, maar dan moet het wat complexer zijn. Juist, het verleden was minstens even complex en tegenstrijdig en gelaagd wie de samenleving nu en vandaag. En als we dat versimpelen tot alleen die verhalen, dan dunt voor het verleden geen recht. Maar ging het nu goed met Heerlen of niet? Dat wel. We kunnen bontjas of geen bontjas zeggen. Heerlen was een welvarende, moderniserende stad in de jaren 20, 30. Bontjas of geen bontjas, in Heerlen ging het economisch goed. In 1933 wordt het warenhuis van Schunk ondergebracht in een juweel van moderne architectuur, het Glaspaleis, ontworpen door Peuts, wat ook her en der in de stad en in de provincie zijn sporen heeft achtergelaten. Peuts heeft de Royal Bioscoop in Heerlen ontworpen, het Raadhuis hier en ook de Jan van Eyck Academie in Maastricht. Ook de architect Stuit heeft voor een moderne uitstraling voor deze nieuwe mainstad gezorgd met de wijk Molenberg en de Vroedvrouwenshow. De bevolking kreeg werk en dat wordt tussen de oorlog een belangrijk gegeven. Van wie buiten de mainstreek kwamen ze per tram of per bus gependeld uit bekans alle Limburgse dorpen tot Wiet in het noorden. Ook vanuit Duitsland, vanuit Polen, vanuit Slovenië kwamen koempels hier werken. Ze koesten goed hun drie vinden, want er waren gedeelde ambachtstrots en solidariteit voor het werk ondergronds. En buiten de werkoren
wordt het vrije tijdsleven voor hun gemakkelijk toegankelijk, omdat ook ze een katholieke achtergrond hadden. En in het katholieke vrije tijdsleven van de Mijnstreek, met kosten drieën. Het werk wordt natuurlijk hel en gevaarlijk. Er worden ongelukken en stoflong wordt een probleem dat lang onder het tapijt is geschoven. Niettemin, er wordt gedeelde kameraadschap, solidariteit en er wordt een intens gezelligheidsleven. Er wordt voorspoed en er wordt een modern, gezellig gevoel in de stee van de Mijnstreek. Heerlen was een stad van vooruitgang. En die vooruitgang was ook te bemerken op het gebied van de volksgezondheid. In de eeuw daarvoor hadden medische wetenschappers zoals Louis Pasteur en Semmelweis, de man die de kraamvrouwenkoorts heeft onderzocht, vastgesteld dat ziektes door infectie tot stand kwamen, door bacteriën en virussen. En zo werd de noodzaak voor hygiëne en beter drinkwater en waterleidingen steeds duidelijker. Dankzij het werk van Florence Nightingale was het beroep van verpleegkundige in steeds hoger aanzien komen te staan. En zo kwam in Heerlen een instituut van de grond dat de verloskundige zorg op de agenda plaatste, de Vroedvrouwenschool. En dat was ook wel hard nodig, hè, Andrea? Inderdaad, want begin van de 20e eeuw was zuigelingensterfte enorm hoog in Nederland, met name ook in Limburg. En op een bepaald moment heeft men dus beslist om een nog grotere kliniek te bouwen hier op Hooghees. Hooghees huisvestte niet alleen maar een kweekschool voor voetvrouwen, maar ook een zuigelingenkliniek, een vrouwenkliniek en het doorgangshuis. Ja, en hier werden dus verloskundigen opgeleid, maar vrouwen die sociaal of medisch gezien een moeilijke zwangerschap hadden, die konden hier komen bevallen. En dat is ook wel in de haarvaten van de Limburgse samenleving gaan zitten. Want de meeste Limburgers kennen wel iemand die hier is opgeleid, of die hier is ter wereld gekomen, of die hier is bevallen. Maar er zijn ook wel schrijnende dingen gebeurd in dat doorgangshuis, hè Andrea? Hier in de voetvrouwenschool zijn in de periode 1913-1973 zijn meer dan 6.500 ongehuwde moeders bevallen van hun kind. En die kinderen hebben ze moeten afstaan? Inderdaad, er zijn een groot gedeelte van de kinderen zijn afgestaan, zijn of ter adoptie afgestaan of in een weeshuis terechtgekomen. Er zijn natuurlijk wel moeders die hun kinderen mee naar huis hebben genomen, maar dat was eigenlijk de minderheid. Ja. Dit was ooit natuurlijk de favoriete, de enige vrije tijdsbesteding die er waren, moet je lezen. Ja. Voor sommige mensen is het dat nog steeds. Absoluut. Maar de 20e eeuw is ook de eeuw van meer vrije tijdsbestedingen. Ja, van meer vrije tijd. Ja, nu houden we meer vrije tijd na het werk, dat wordt tijd veel, en nog in de weekenden. Dus ze begonnen in clubverband het leukste aan te doen. De sporten bijvoorbeeld? De sporten bijvoorbeeld. En ja, onze steden zijn er het vroegste in. Hè? VVV, Venlo en Maastricht. MVV Maastricht, die zijn al heel vroeg in de eeuw begonnen. En 1902 en 1903. Zo rond in tijd, inderdaad. En rond het midden van de eeuw zijn er Fortuna en Roda, Cetardia, die zijn erbij gekomen, met name in Midden-Limburg en in de Mijnstreek. Limburgia was heel belangrijk een tijd lang. En dat is dan nog na het midden van de eeuw is dat geprofessionaliseerd met Fortuna voorop. Schuttersfeesten hebben we ook in het interbellum al. Vastelovend begint op te komen. Vastelovend komt op, dat komt eigenlijk uit Duitsland over geweten. Daar wordt het een bespotting van de Pruisen. De militairen. Ja, Kullen wordt opeens onder Pruisisch bestuur, dat viel niet zo lekker. Dus al dat obrigkeitsdenken en die onderscheidingen en zo. adelstitels en de gardes en die uniformen, die worden bespot. Oh. En dat hebben we veel overgenomen. Satire eigenlijk. Ja, het bespotten van de hoge heren, dat is echt van alle tijden. Maar ik spreek wel eens van een prins, die nemen het allemaal super serieus wat ze mee hebben gemaakt. Ja, en in het begin wordt het gewoon lol en ironie en bespotting. En alle wil zijn voor het erg serieus genomen, die ridderordes en die titels. De vrije tijd is ook iets wat ze heel serieus moest nemen. Ja. Overleg lezen. Deze bijvoorbeeld. Dat gezellige Limburg van het interbellum kreeg natuurlijk te maken met de economische wereldcrisis. En in de politiek was lang niet alles pais en vrij. Na 1918 was er ook een liegende Belgische annexatieclaim op tafel gekomen. Limburg moest aan Bels weer teruggegeven als vergoeding voor de geleden oorlogsschade en als bestraffing van de Nederlandse neutraliteit.
Nederlandse regering, onder leiding van de Limburgse premier Charles Ruys de Berenbroek, zoot een grote publiciteitscampagne op touw met demonstraties en manifestaties. Wie spontaan de volksdeelname was, kunnen we nou niet meer met zekerheid zeggen. Dus wat duidelijk dat de oude Limburgse wind Bels te zien inmiddels flink was bekoeld. De integratie in Nederland was min of meer voltooid. Maar dat bracht ook een tegenbeweging op gang. In tot Limburg Nederlandser wordt en Nederland Hollandser wordt, begoesten lui hier toch het zorg te krijgen over hun regionale cultuur. Er wordt hier altijd al een sterke regionale cultuur geweest, maar die wordt eigenlijk vanzelfsprekend. In Maastricht en in Remung waren al vanaf het midden van de 19e eeuw historische genootschappen met tijdschriften. En floreerde ook een streekliteratuur, wat hier zijn kleur lokaal gebruikte. Na de oorlog wordt tegen het verventer. In 1912 had Marie Koenen, een van die schrijvers wat Limburgse literatuur schreven, al een herdichting gemaakt van Veldekes Servaaslegende. En Veldeke kroeg zijn standbeeld hier op het plein in de jaren 1930. In 1940 wordt Nederland en ook Limburg binnengevallen door Nazi-Duitsland. De strijd, militair gesproken, heeft niet lang geduurd en jaren van bezetting begosten. Ook in deze tijd heeft Limburg weer te maken gekregen met zijn grensligging. Al voor 1940 waren veel Joden wat uit Duitsland op de vlucht waren voor het naziregime bij Vals en bij Kerkrade de grens overgesmokkeld en probeerden dan weer te komen richting Antwerpen en richting België. En ook in de oorlogsjaren zijn veel lui wat wilden ontsnappen, bijvoorbeeld neergestorte piloten, de grens overgeholpen, bijvoorbeeld bij de Voerstreek in Zuid-Limburg of onder Weert in de Peel. Het culturele leven in Limburg wordt bedekt door een verstikkende deken van nazi-cultuur. Er wordt een cultuurkamer, daar moesten verplicht lid van worden als ze dat wilden doen. En heel veel Limburgse verenigingen hebben dat geweigerd. Chateauerieën moesten hun wapens inleveren of hebben ze verstopt. En de harmonieën en fanfares die hebben een hele tijd lang alleen maar binnenskamers gemusiceerd en zijn niet uitgetrokken in die bezettingsjaren. Ook had hij in Limburg de genocide gehouden. De nazi's wilden niet-Arische bevolkingsgroepen uitroeien. Dat waren de Joden. En van de 1450 ongeveer Limburgse Joden hebben er de helft de oorlog niet overleefd. Verstond hier in Gulpen bij het monument van Appie Drielsma voor de lokale Joden, wat vermoord zijn in de vernietigingskampen. Niet alleen de Joden, maar ook de Sinti, een Roma-volk, een Zigeunervolk. De Sinti, wat hier sinds ongeveer een eeuw woonachtig waren, zijn door de genocidale politiek van de nazi's getroffen. De helft van die 1441 Joden is vermoord. Dat was nog altijd een hogere overlevingskans als in de rest van Nederland. Want daar heeft maar 27 tot 29% van de Joden de bezetting overleefd. Die heeft er ook een jaar langer geduurd, dat is een reis weer te vinden, maar niettemin. Limburgers houden niet zo heel veel met overheden, ook niet met de nazi's. En relatief zijn Joden weniger verraaien in Limburg als in andere delen van het land. Het rood-wit-blauw boven in de Meiden van Meer wappert vandaag, maar wapperde ook op de dag dat de Pruisen binnenvielen in 1940. En vervolgens is de Meiden niet afgebroken door de bezetter. Dus de boom heeft er de ganse oorlog gestaan, maar die vlag ook. Het rood-wit-blauw heeft nergens in Nederland zo lang gewapperd gedurende de oorlog als hij in Meer. En vandaag wappert er weer. Het zuiden van Limburg wordt in september 1944 al bevrijd. En door het leed, althans in het zuiden, geleden. Ook hier in Mergrote, waar zoveel Amerikanen begraven zijn. Maar voor de rest van Limburg wordt een ganz ander verhaal. De opmars naar Arnhem stokte. En vanaf dat moment wordt de Maas een frontrivier. Ten noorden van Susteren is een keiharde oorlogswinter over alle gemeentes van Limburg aan de rechtse kant van de Maas getrokken. Bombardementen, ontberingen, verwoestingen tot en met. De streek tussen Susteren en Montfort is pas bevrijd in januari 1945.
En in februari volgde Gennep, dat kwam van het noorden uit. En pas in maart, begin maart 1945, zijn toen ook de Pruisen verdreven, of de nazi's verdreven geworden in de streek van tussen Remmen en Venlo. En toen pas is de bevrijding van Limburg volledig voltooid. Na 1945 wordt de aanvankelijke respons op de bevrijding nostalgie. De lui houden heimwee naar de knusheid en de zekerheden van de jaren 30. En ze worden blij tot het leven zien een gewone loop koes hernemen. Maar er stond toch een verandering op til. Een vreugdteken wordt de oprichting van de regionale Omroep Zuid, een radiostation voor Limburg, in 1944. En in de loop van de jaren 1940-1950 wordt Maastricht stilletjes aan toch al een studentenstad. Want er worden verschillende instanties van hoger onderwijs opgericht, wel op artistiek gebied. Dus de Jan van Eyck Academie, dat is kunstopleiding, de Toneelacademie en het conservatorium kreeg zijn rijkserkenning ook in de jaren 50. Dus tegen 1960 was Maastricht toch al een beetje een studentenstad met een bohemien leven. De Jan van Eyck Academie in Maastricht gaf eigenlijk een platform aan het wat begonnen wordt tussen de oorlogen, de opkomst van een Limburgse moderne kunst. Heel bijzonder eigenlijk. Het waren kunstenaars wat soms hechte verbanden houden met decoratieve kunsten, te werk gesteld worden bij de aardewerkfabrieken, ook zelf in ceramiek werkten. En lang ook glas en lood, atelier Nicolas en Remung. En andere vormen hebben gebezigd. Dus de moderne kunst in Limburg was heel erg kort verbonden met de decoratieve kunsten. En ook moerschilderingen zijn echt een Limburgse soort van kunstbedrijf geweest. En veel traditionele kerkjes in Zuid-Limburg hebben moderne kunstenaars gevraagd voor hun interieur op een moderne manier vorm te geven. Zo ook dit zeer oude Romaanse kerkje hier in Lemiers. Daar heet Hans Truijen, product van de Jan van Eyck, heeft hij deze fantastische moerschilderingen gemaakt. En dus is eigenlijk wie hier oud en nu op een hele spannende manier met in contact komen. De stijl is enorm modern, de kleuren zijn bekend pop art. Maar dat is acrylaatverf, maar de inspiratie is diep christelijk en katholiek, wie het zich ook gehuurd voor een kerkinterieur. De 20e eeuw is de eeuw van de dekolonisatie. Dat is voor alle Europese landen en ook voor alle Europese koloniën, voormalige koloniën, een lastig en pijnlijk en traumatisch en ontwrichtend gegeven in de geschiedenis. In Nederland kregen we daarmee te maken op een hele bijzondere manier door het feit dat er een bevolkingsgroep was in de Molukken die eigenlijk trouw was aan Nederland, door Nederland onafhankelijkheid beloofd kreeg en Nederland kon dat niet waarmaken. En die Molukkers zijn hier naartoe gekomen en men heeft u toen een beetje laten stikken, heb ik de indruk, mevrouw Sahitapi. We staan hier in de Molukse wijk van Geleen en u hebt daar nog herinneringen aan over de tijd van aankomst. Ja, als ik mijn foto's bekijk van mij van op de lagere school, dan zie ik altijd heel erg bedrukt en boos uit. En nou begrijp ik mijn boosheid, want we werden niet opgevangen eigenlijk. Nee. We werden gewoon aan onze lot overgelaten. En er was wel een zorg, zorg was er, ziekenzorg. En er was voedsel, kregen we. Maar verder ook niets. Ja, kleding worden, maar verder ook niets. Het moderne gevoel in Limburg kwam goed op gang midden jaren 60. De babyboomers werden volwassen, maar op dat moment vond er een ontwrichtende ontwikkeling plaats. In 1965 werd de sluiting van de mijnen aangekondigd. Bij Maurits, het is algemeen bekend, produceert de tonnen kolen met grootste verliezen per ton. En de regering heeft besloten dat met ingang van 1 april 1966 de mijn Maurits zal worden afgebouwd. Die mijnsluitingen kregen van 1965 tot 1974 een beloop. En dat heeft heel wat teweeggebracht in de mijnstreek. En om de mijnstreek te kunnen zien moeten we nu eigenlijk al naar een museum gaan. Want
in het landschap is er weinig overgebleven. Leen, hoe is dat in zijn werk gegaan? Ja, in 1965 werden die mijnsluitingen door voormalig minister van Economische Zaken Den Uyl aangekondigd. En het plan was om dat eigenlijk best geleidelijk te laten verlopen. En bij aanvang was al het idee, we gaan voldoende vervangende werkgelegenheid voorzien. Alleen door zijn opvolgers is dat versneld uitgevoerd. Er is een economische recessie bijgekomen. En men ziet eigenlijk dat die mijnsluitingen een enorme impact hebben. Er is heel veel werkloosheid. Heel veel oud-kompels raken in de arbeidsongeschiktheid. Omdat dat ook een soort oplossing was. Omdat die vervangende werkgelegenheid maar niet gevonden werd. Er was krimp. De mensen trokken weg. Er was leegstand. Dit eens zo bloeiende Heerlen met een bloeiende middenstand en de grote warenhuizen. Ja, er was eigenlijk geen afzetmarkt meer. De perspectieven voor de toekomst 0,0. Al op zijn ongeschreven een universitaire bul. Je hebt eigenlijk wel een beetje een wild kapsel, hè? Was ik vroeger een wilde protesterende jongere in die tijd? Ik ben het eigenlijk nog helemaal, maar ik durf het niet toe te geven. Ik word inderdaad zo'n langharige van in de jaren 70. En een haaskikker wie ze noemden. Ja. Precies, wie de minen sloten en de perspectieven daalden naar 0,0. Ja, wie het liedje van de Janse Baggerbende dit inderdaad ziet. Dat viel samen. De maatschappelijke ontreddering van het traditionele Limburg wat op de mine dreef. En van de andere kant die babyboomers van mijn generatie wat stilletjes aan te boosten, te puberen en volwassen te worden. Ja, had ze op meer plekken. Wat bijzonder was dat de Limburgse cultuur, de taal, er ook onderdeel van wordt. Ja, dat is inderdaad het merkwaardige. Wat de jongere cultuur heeft metgenomen uit het traditionele Limburg, is het Limburgs. Dat hebben ze nooit afgewezen. Dus voor mijn generatie waren Carboon en de Janse Baggerband heel belangrijk dat die in het Limburg zongen. En ik heb huren vertellen dat voor die generatie Rowenijzen op Pinkpop begin jaren 90, dat was echt, ik was puber, dat was een soort doorbraakmoment. Dat dialect op zo'n grote bühne en op televisie, dat kost, dat was een awakening. Ja, dus voor de anti-burgerlijke jongere cultuur was het Limburgs een natuurlijke uiting daarvoor. En dat heeft zich in de carnaval doorgezet bijvoorbeeld. Dan kreeg het LVK als tegenreactie op de Hollandse vastelovensliedjes. Ja, want dat is niet zomaar gekomen. De Lu begonnen zich te ergeren aan die platvloerse, Amsterdamse, Jordaanse leedjes wat over ons afkwamen. En er wordt gezegd, voor wat heb je dat nu? Dat verkennen dat toch zelf? Met als resultaat uiteindelijk erkenning van ons Limburgs als streektaal. Inmiddels zien we in de 21ste eeuw en kunt ze terugkijken. Wat is eigenlijk het belangrijkste wat in Limburg is blijven hangen uit die tijd? Nou, één ding zit achter die oer, zie ik hier. De euro. De euro, inderdaad. Of meer Maastrichts, hè? Nou ja, het is afkomstig uit het verdrag van Maastricht, 1992. En het is niet voor niks dat dat verdrag in Maastricht is gesloten. Dat wil al iets zeggen over de internationale allure en uitstraling wat de stad heeft gekregen, laat in de 20e eeuw. Daar huurt ook bij het Europees paspoort. De ganse integratie van Europa tot één politiek blok is doorbegonnen en daar leeft van nu nog dagelijks in. En de open grenzen, wat voor gevolgen heeft gehad ook voor de logistiek in bijvoorbeeld Noord-Limburg. Absoluut. En Limburg als exportregio. En... Ja, Limburg heeft enorm geprofiteerd van het feit dat we al die grenzen wat we in het buitenland hebben, dat die nu veel poreuzer zijn geworden. Dus Limburg is een transitoregio geworden. Heel veel grensverkeer van lui, ook van goederen. Voorzien de grote opslagloodsen langs de A2 storen. Voorzien ook de verstopte files onder de roertunnels bij het outletcentrum Roermond storen. Dat is allemaal mogelijk. Of voor de Vriethof als er nog André Rieu komen kijken. Absoluut, André Rieu. Begonnen als onderdeel van de bohemien stadscultuur van conservatoriumstudenten van Maastricht. En uitgegroeid tot een internationaal fenomeen. Uit de ganse wereld van China en God weet hoe de lui naar de Vriethof komen van herzien Maastrichtse concerten te luisteren. Dat is Limburg. Och, dat is Limburg. Dit was de laatste meter van onze tijdlijn. Wie zal Limburg in deze 21ste eeuw omgaan met de vernieuwingen? De geschiedenis van Limburg wordt vervolgd.